Goeie en welkom bij Noorderwind Live. Maar je hoort Zuid-Amerikaanse klanken van de Bill Diek. Jawel, verknipt, The Originals. En we gaan naar Janneke Waringa en haar vaststelling Verlet. Noorderwind Live. Noorderwind Live. Noorderwind Live. Bij Willem de Vries. Ik ben een vreemdeling hier en ik zocht om houvast. Du kwamst op mijn paard, ik voelde het mijn oude nest. Du zeist, geen we waarom, vertrouw maar net op mij. Du bist mijn alles lief, hoe kan ik zonder die? En ik weet de toekomst is onzeker en het juiste is dichtbij. En ons leven wordt een lange reis, want hier is nimmer vrij. Want hier is nimmer vrij. Maar dien land is mijn land. Dien volk is mijn volk. Dien taal is mijn taal. En dien God is mijn God. En dien dream is mijn dream. Dien smet is mijn smet. Dien toekomst, mijn toekomst. En dien hart is mijn hart. En ik weet, dien volk is bang. Het leven zou onwis. Maar ik zal bregen slaan, der werd een al groen is. Ik zal altijd langs me haar. En op de letterjoen werd drinnen letter om mijn bed te groen. Maar ik blijf voor goed bij die, o liefste laat mij dan. Ik kom nog dichterbij, want dat is houden van. Want dat is houden van. Want dien land is mijn land. Dien volk is mijn volk. Dien taal is mijn taal. En dien God is mijn God. En dien dream is mijn dream. Dien smet is mijn smet. Dien libben, mijn libben. En dien deel is mijn deel. En dien deel is mijn deel. Dien breed is mijn breed. Dien libben, mijn libben. En dien deel is mijn deel. En als het juster werd en zij wil mij je wel kwijt, zal ik al mijn liefde ja, ont al die haat verdwijnt. Want al die haat verdwijnt. Want dien hoes is mijn hoes. Dien angst is mijn angst. Dien stilte, mijn stilte. En dien lang is mijn long.
als de wienvlek van Jerjuster op het vele tafelkleed, sjochts de cirkels van een zinnen, onverwachts en hemelbreed, en de rimpels in een viever, of het vangnet van een spin. Het bin einlees wie de roemte, zonder eind, zonder begin. En de tijd versliet de dagen, maar de wiezers van de klok, die de oeren traag vermjellen, string en lood lees zonder skok, bin de cirkels zonder eind. Het is het mjellen van dien brein. Sjochts jongens troch die op een feester, dat de zinnen ondergiet, als een blom van gele vonken, die het volop te bloeien stiert. En de sterren op die netvlees loeken streken in een loft, als de nacht weer dichterbij komt, druwe dreamen alweer vod. Troch de klok mijn kromme wiezers, die de tijd ons konnen jelt. Leidt de simmer weer al flarden, komt de tijd van Rijn en Kjeld. Bin de cirkel zonder eind. Het is het mjellen van die brein. Telst de gledderoene stinnen in de bossen van die jas. Maar de mooiste zoest verliezen, het lok hem hij nog net van pas. Doest om mij haar op het strand stiest, waar de hemel puerpereert. Maar nou sjochst dan niet als wolken, gries en zwart en zwier als leed. Jest het himjen van de wegen, deze treeste lezen die. Als to haar net missen koeste, waarom naamst to haar net mij? In die laatste simmerdagen lieke alles nog saffier. Doet het splet zelfs nog de kleur hier van haar huningele lier. Rimpels in een viever, het vangnet van een spin, net als cirkels in een ronde, zonder eind, zonder begin. Alles lieke doen vol slaan, bin de cirkels zonder eind. Het is het mjellen van dien brein. Dien eigen bin voor mij, werd ik in verdrinken keer, werd ik in verzinken keer, dicht bij dij. Dien stem betjut voor mij, dat mijn hartslag vlugger giet, en dat het altijd zou bestiet, mijn hele leven lang. Wist al wel hoe ik jeder altijd eenzaam wie, en hoe zwier als dat vielde al die tijd. Wist al wel hoe ik langer naar een dicht bij mij, dit mijn vraat sabbatjoenen zoals die. Het vielt als thuis voor mij, het vielt als thuis bij die. Het wie als een lange reis naar al mijn verlet. Het vielt als thuis voor mij, het vielt als thuis bij die. Het wie zo veel voort en nooit in zo dichtbij. In de nacht, die ik net verneren kan, die ik net bezweren kan, een plicht van mij. Maar het jou toch niet, want op is zo dicht bij mij. En wij vielen u zo vrij,
er wordt jacht. Wist al wel hoe dat voelde, die onwisse tijd. En hoe lang ik zou wachten op die wink. Wist al wel hoe gelukkig dat mij vielen list. En dat is de allerliefste voor mij best. Het voelt als thuis voor mij. Het voelt als thuis bij mij. Het wie als een lange reis naar al mijn verlet. Het voelt als thuis voor mij. Het voelt als thuis bij mij. Het wie zo veel voort en nooit in zat dichtbij. Het wie zo veel voort en nooit in zat dichtbij. Peter van der Zwaag op vleugel. Elske Vekkers, tweede stem. En Andrea Meijer, cello. En natuurlijk de haperzoon Janneke Waringa. We hebben ze hier in de studio. Met het hele gezelschap. En zij is op een paard. Trof Friesland heen met een prachtige voorstelling. Mooie versjes, liertjes dus. Al hier oerzetten uit het Frans, Engels. En dan had ik het over de voorstelling Verlet, Janneke. Versjes van Brel en de Dijk. Dat klinkt haast wat willekeurig keersen, maar dat is net zo, hè? Zal ik het haast wel, hè? Ja, het rent behoorlijk uiteen. Maar het thema wat wij zo prachtig vinden, dat is dus verlet. En dat vongen wij in alle verschillende versjes waarom. Dus we dachten, welke wij gewoon heel mooi en passend vinden, die kiezen wij. Als het bij u past. Hoe is deze voorstelling ontstaan eigenlijk? Peter en ik die komen krek voor de tijd van corona, hè, dat die uitbruts. En toen hier we al wat plan maken, want we merken dat het heel goed tussen ons klikt, persoonlijk en muzikaal. Dus we dachten, je moet wel wat mij. En toen kwam corona. Dus voor Peter voelt toen bijna alles fut. En wij hier de tijd wel om te plan te maken en te repeteren. En dat is gebeurd. En zij is dit ontstaan. Wat is de achterliggende idee eigenlijk? Want het gaat meer, net alleen hoe verlet, maar ik het langs mijn oren 10. Ja, en het belangrijkste is wel dat in coronatijd mensen natuurlijk heel veel verlet hebben. En in allerlei soorten vormen natuurlijk van hele grutse dingen zoals de leefde en nabijheid van naasten. Maar ik de lietsere dingen, vakanties en feestjes. Dus alles komt eigenlijk voorbij in ons repertoire. Goed, dan hast een idee, Peter van der Zwaag. Maar ja, dan mij het uitwerken. Inderdaad, gewoon letterlijk aan een tafel zitten gaan en maar noem eens uit kiezen. Is het zo'n beetje hier? Ja, luisteren en de hele joen repertoire luisteren, Spotify op en Shem van wat past er dan bij dat thema verlet? Hoe doen we dat dan? En kan het überhaupt vertaald worden? Want soms dan wil dat net zo heel goed. En dus we hebben wel een paar hele mooie oplossingen. Want Janneke en ik zijn heel bot bezig en ontbeljen van hoe zullen we dit doen. Zij hier ideeën, ik ben ontschreeuwing. En Boukje Wietsma, dat is de belangrijkste oerzetter. Je hebt de meeste teksten die. Ja, de meeste teksten, ja. En daar hier ik heel nauw contact mee. Dus heerlijk. Ga je elkaar maken benam op teksten of puur het gevoel en de sfeer van de noemers? Ja, en ik gewoon de favorieten. En Janneke is natuurlijk een stuk jonger dan ik. Die had weer een oor decor van muziek dan ik. Dus ik kwam soms ook mijn noemers wat zijn het koer. Maar ja, zij is ook van de kleinkunst van het cabaret. Dus zij houdt ook van Edith Piaf. Ja, nou ja, die ken ik ook wel. Ja, Ja, en een Brel krijg je daar ook wel mee natuurlijk. ja, dat is leuk. En sommige gaan we inderdaad, dat binnen al oerzettingen van die Brelnummers van Douwe Heringa. Ooit maken toch Wilco Berga en Tjerbe Hettinga, Jaap Duis. Dat is ook alweer haast 30 jaar, denk ik. Ja, die het hoort geen schoft. Ja, en ik denk, nou ja, Douwe had dat heel mooi op cd-set. En ik denk, ja, dan kan Janneke het weer even naar het leven inblazen. Dat vind ik leuk, ja. Klinkt ook fantastisch. Echt heel mooi om Jim, mijn snel hierin
de studio te hebben. Janneke, even hoe die zelf, voor mensen die al die prachtige stukken in al die kranten nog net lezen hebben, want er was een heel grote publiciteit intussen kregen. Ja. Terecht trouwens, want het is een hele mooie voorstelling. Even die achtergrond, want we kennen die nog net zo hele goed en hele lang in Friesland. Hè? Nee, dat komt nou eigenlijk al een keer los. Ja, ik heb 10 jaar ben ik afgestudeerd aan het conservatorium in Zwolle. Ik heb volle sjongt, maar dan akoestisch, mijn gitarist of een pianist. Tijdens bruiloftceremonies. Maar ik echt wel gruttere dingen. We hebben echt in het voorprogramma van Glennis Grace en Xander Buissonnier in een hotel stond Muis Band. Maar echt mijn eigen ding. Dit is wat ik nou doe. Dat is mijn ding. En hier heb ik echt heel volle liefde voor. Pure passie. Ja, dus ik ben heel blij dat dat nou al een keer komt. En ja, zo wezen mij. Die voorstelling, je hebt nog een heel soort optredens in Friesland. Staat op de site trouwens wel weer, want het is een behoorlijke playlist worden, om het zo maar eens uit te drukken. Verhoort de voorstelling nog elke keer of staat die wel redelijk vast in zijn hele tour? Die stiert redelijk vast. We hebben een programma waar we helemaal achter staan, dus dat is mooi. Maar onze intentie is wel om oren hier nog weer verder te gaan. Daar zijn we nou mee bezig, dat we toch een reprise doen, want het lijkt het allegaar wel heel goed te gaan. En meestal wil het nog een keer jaren. Nou, misschien gaat het gebeuren en dan kan het natuurlijk wezen dat wij de balans op maatje en zeggen van, nou, misschien kunnen we deze erbij doen. Of misschien halen we die eruit. Dat weten we nog net. Welk noem ik je hem nood, man? We gaan nooit van, doe hast een vreun om mij. Doe hast een vreun om mij. Ik ben een vriend van mij. Viel te paard voor die soms schippen glad en bist ook zo fier van die warme bed. Bedenk dan heel dit wat ik zin die zei. Dat is dol hast een vreun om mij. Ja, ik ben een vriend van mij. Ik ben een vriend van mij. Doe hast een vreun om mij. Toch hast problemen, ik haal ze. Ik wil die helpen, alles nog zaken. Wij zijn together en dat vieren wij. Want doe hast een vreun om mij. Ja, ik ben een vriend van mij. Oren meisken ben soms even knapper dan ik. Grutter en sterker en misschien. Maar neem een zielsaf van die handen. Zat ik het toch, wij gaan het trouw. Dus wordt maar net hoe stuur. Dus vriendschap je nooit weer hoe. Er komen jaren van verbinding bij. Dan hast een vreun om mij. Ik ben een vreun van mij. Dan hast een vreun om mij. Wow, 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 wow. Liefste, blijf bij mij. We met vergeten. Do en ik vergeten nou. Begin maar op een nij. Vergeten al die tijd. Van al dat misverstaan. En die verbrutsen baan. Van die vergezen strijd. Vergeten heel dat skoft. Dat u santrinnen bracht. Mij zere vragen hoe het koel. Dat het dus knus net woel. Maar liefste, blijf bij mij. Blijf bij mij. Blijf bij mij. Oh, blijf bij mij. En dan jou ik daar. Parels van Rijn. Uit een violan. Dat het net rijnt. Ik zil vinden wat ik zocht. Ik hoop dat het mijn deer. En ik bedek die leer. Mijn goud striljend lucht. Ik maak je een riek. Mijn liefde zonder smet. Mijn liefde als wet. Door koning geliek. Maar liefste, blijf bij mij. Blijf bij mij. Blijf bij mij.
oh blue bij mij. Liefste blue bij mij. En ik bedenk voor die, we doen het mijn het. Die haast net jeder jet. En ik vertel die dan van die vrouw en die man die het ontwakkeert daar. Haar leefde weer voor haar. En ik vertel die dan van een jonkvrouw, een vrouw die het net meer liefje woe, omdat ze die net fine koe. Maar liefste blue bij mij, blue bij mij, blue bij mij, oh blue bij mij. Want Ekkenhout vulkaan is net altijd zonder vuur. Kind nog vonken jaan, dus leeft is net oer. En al is nou de ierde verschroeit. Men sjocht weer te vaak dat de eker mooier bloeit. En na elke nacht werd ik je weer een pracht. Zet een nachtje bij de dag, zei je stil bij mij. Maar liefste blue bij mij, blue bij mij, blue bij mij, oh blue bij mij. Liefste blue bij mij, goelen zul ik net meer, praten hoort ik net meer. Ik verberg je mij en sjocht dan stil naar die, naar die douchen, die glim. En denk ja naar die, naar die jongen, die stem. Laat wezen dat ik ben, het skaat van die skim, van die haan, van die hoen, die skaat op een groen. Maar liefste blue bij mij, blue bij mij, blue bij mij, oh blue bij mij. Lieten van langs me uit de vaststelling Verlet, Janneke Waringa. Nou even alleen, maar dat best eigenlijk mij een heel zeldskip. Hoe hij hem trouwens de geerstelling van je zeldskip die binnen het meesten die je mal kon, hoe dat in zijn werk in? Ja, klopt. Peter en ik die hebben het project betocht. Je zit nog aan de keukentafel. Wij zitten naar de keukentafel en toen dachten we, maar wie, maar dit is dwan. Peter en Andrea die speelden al met mijn koor, dus die kon me goed. En hij zei, ze zou wel heel goed bij uw pasje kennen. En ik jongde al lang met Elske. En zij is ook een hele goede vriendin. Dus hoe mooi zou het wezen dat we dan mij zien fjouwen van zoen. En dat is lukt. Ga je nog hoe wagen om nog gruttere groep te organiseren? Ik bedoel, je brengt muziek, dat leent zich gek van enorme orkesten. Ik snap wel, dat zit er dan net in. Maar wie dit het won, als je fjouwen? Nou, wie weet komt dat nog eens in de toekomst. Maar we hebben er wel een nijtocht. En we hebben ik wel meesten in gedachten die dat dwang kennen. Maar het is ook een praktisch ding. Want het past het soms gewoon echt net. Wij spelen in sjerkjes. We spelen ik wel op grutter podia, maar ik in sjerkjes. En dat is gewoon net haalbaar. Dus we houden het behapbaar. Ja. We hebben alleen maar over de veskes die hem uitzocht ha. Boukje Wietsma is daar heel belangrijk geweest voor de oerzetting. Peter ook nog. Klopt. Hast u die er nou mee bemoeid? Ja, want Peter en Boukje die hebben de grootste deal van de veskes die in jaar. Maar Peter die liet mij wel heel vaak dingen shen. Van wat vind je van? En ik, Boukje, haar teksten hebben toch altijd nog even naar besjoen van past dit ik bij u? Die wudden. Want sommige wudden, ik koe ze net. En soms is dat net erg. Maar soms dacht ik, ja, dit zoek ze echt nooit, ze of jongen. Dus soms hebben we het aanpast. Ja. Je mag nog een paar optredens doen en gelukkig kan het alle hier wel los. Hoe in de reacties ontnood daar? Want het lijkt mij een hele intieme vaststelling. Ja, nou, we zijn heel erg vereerd dat mensen zo onder de indruk binnen eigenlijk. Na ouderin, maar zelfs in een pauze ben ze al een keer naar je stak kwam van we willen nou alvast sissen dat het zo mooi is. En we zijn in de tweede helft. Nou, dat is een beetje raar om die zelf te sissen, maar mensen ben onder de indruk. Ja. Wat mensen erin willen, er is natuurlijk ergens een speellist te vinden. Waar kunnen mensen die vinden? Ze kunnen het vinden als ze op Google gewoon intoetsen Janneke Waringa Verlet. Dan vinden ze het. Maar mijn website is lajanmusic.nl. En Lajan is maar dubbel N. Maar als dat googles, dan vindt het ik. Dus daar staat alles op. Of zijn we Verlet, Google ik en ik ook. Precies, ja.
Janneke Waringa, leuk dat je er weerst. Dank ik die muzikanten. Ik wens je een heel soort succes en wat mij onbelangrijk tot de volgende keer. Dankjewel. Doe ik bedankt. Hè. En Janneke, weer met 3 muzikanten. We beginnen een hele grote band nou. Een tijdelijke band, hè, want het had alles te krijgen. Maar een prachtig mooi theater. Ja, ik neem het maar even een spektakel, maar daar praten we straks dan wel even over. Want in werk wordt namelijk het stuk Verknipt opvierd. En dit is de muziek ervan. Ik wilde weer iets van die jaren, meer als dat vreet je ik net. Ik zeg die negen wielen net niet als daarvoor. Ik wil het nou eens van die jaren, wat een baard had op die jong. Wat een spielen had tussen die en die oor. Wat hadst du hier, ik wil het weten. Weet het eerst is het mij. Want wat west gaat, dat gaat west. Dat is door mij net meer vertrouwen, kist tot zeer. Ik ga niet dienen, dat was toch weten. Let het kind zit daar. Wat er toch staat hier, kom een keer naar mij sneeuwen. Weg je het mis, wat wij niet verliezen. Hier en dat verlet binnen. Wat is nou niet gevoel, meer dan dat vreeg ik net vandaag. De leefde sluit tussen te houden, het is net meer zoals het weer. Blijft hij nou op een loer? En van al die mooie plannen, die ik mooi rij maken hier, is nou ik alweer meer hoe. Wat het toch Safir, kom een keer naar mij slippen. Weg je het mis, wat wij niet verliezen, hier en dat verlet binnen. Wat is nou die gevoel, meer dan dat vreeg ik net. Wat het toch Safir, kom een keer naar mij slippen. Wat is nou die gevoel, meer dan dat vreeg ik net vandaag. Mijn naaste onleest die Betty. Ze is voor s'avonds kwordend mooi. Het die is zeer ohne eren. Safrom is hier net jij de score. Maar ik hier vanzelfs met de witte matten. Ze wie krijgt wat er mooi van mij. Ze spelen in een hegere klasse. Ik weet nou dat er oren binnen, dat ik haar dus net vertrouwen kan. Ik ga hierom echt je zin. Denk nou echt dat ik nog heel lang weer terug ga. Dat ik onnozel ben en alles van jou. De haast de zuster die ik trace aan de hoela. Ruilens mij al met die varen hoor. En dus liefst mij wat voor. Denk toch net dat ik gek ben. Denk toch net dat ik gek ben toch. Ik voel bij haar sliepen. Kies zelfs een rinkje varakal. Maar mijn timing die blieb me net heel goed. Ze mast nooit zuster dat ze gongeljoer. Ze gaat hier rond al je zus. Denk nou echt dat ik nog heel lang weer terug ga. Dat ik onnozel ben en alles maar
haast een zuster die Teresa Moula. Ruilest mij alweer de varen hoor. Denkst nou echt dat ik nog heel lang weer terug ga? Dat ik onnozel ben en alles maar jou. De haast een zuster die Teresa Moula. Ruilest mij alweer die varen hoor. En dus liefst mij wat voor. Denkst toch net dat ik gek ben? Denkst toch net dat ik gek ben toch? Uit de voorstelling Verknipt, die opviert worden zelf vanaf 27 oktober in een fabriekshal in Wergeer. Die heeft me een mooi nummer en ja, werd al een beetje mee begonnen. Wie de man Nijsmeer achter de toetsen, Jan Tiesma. Wat voor voorstelling is het eigenlijk? Ja, het is een hele bijzondere voorstelling. Ja, er zit een hele soort verhalen in. Dus een verhalenliefhebber die komt ons zien trekken. Maar het zit ik stampvol muziek. En er is ik film bij. Dus ik de filmliefhebber komt ons zien trekken. En als het alle truien heeft, dan heeft het een fantastisch jongen volgens mij. Dit klinkt weer als begonnen met een liedje idee en dat is volledig uit de klauwen aan. Ja, misschien wel een beetje. Maar we hebben vanaf het begin eigenlijk wel steeds in de half van het mat. We hebben de film Shortcuts hebben als inspiratiebron gekozen. Dus we hebben voor het was zoiets het mat ik mijn film te mooi zien hebben. En we vonden het eigenlijk een leuk idee dat eigenlijk live de spelers juist niet op hetzelfde moment ik op een film te zien binnen. En dat is nou wat er onderhand is. Dus, En dat jouw wel wat verschillende lagen dus. ja, dat jouwt in ieder geval 12 lagen inderdaad. Dus ben ik heel benijd. Werd een beetje naar Schengen, want beeld loopt zelfs heel erg ondacht. Maar ik live spelen is interessant om dat te zien. Nou ja, een grote band erbij, een jonge man. Jonge man, klopt. We hebben blazers het net mooi, of in ieder geval Willem wel even op sax. Maar Het kind nog groter. het kan nog groter. Ja, nee, klopt. Dus ja. Die verhaal, ben die ergens op baseren of was die helemaal zo verzonnen? Nee, die komen wel uit de film Shortcuts. We hebben PR-lijnen voor het leden die wat minder geschikt zijn. Maar het ben er nog heel iets zien. Waarom die film? Ja, die film die had gewoon op ons een grote indruk maken toen we hem zeggen. En nou ja, we zijn hier werken wel vaak bezig met dingen, muzikale dingen. En hier op losspullen een soort. En, Dit is eigenlijk een beetje een Jepelofspel, maar dan onder dak, hè? ja, zo is het misschien. Ja, qua. Dwarp maar u erin, toch? Inderdaad, maar qua hoe groot dat het is en qua organisatie en alles erop en eraan is het wel hier een losspel, maar dan mijn dak er bovenop, zeg maar. Want hoe lang ben je meer om het dwaande? Nou ja, er is al hierbij kwam vanwege de corona-uitstel. Echt waar, hè? Ja, maar de filmopnamen die ben al 2 jaar oud. Nou ja, 2 jaar. Toen ben we begonnen. 2 jaar geleden ben we er mooi begonnen. Dus ben ik hartstikke blij dat we iedereen nog aan boord hebben. Want de spelers die het live te zien zijn, maar het wel corresponderen, maar wie er op beeld staan. Dus dat is nog leuk spannend. Maar Met oefenen worden, er met produceren worden, er met alles regelen worden. het verschrikkelijke soort bar op dit moment. Daarom ben ik blij dat ik de muzikale leiding deel met Rick Heida. Want vooral op dit moment is de productioneel zijn soorten doen. Dan is het noffelijk dat de dingen uitbesteden kist. Even naar de titel, Verknipt. Ja. Maar we verknipt u tussen vaststelling komen? Nou, dat mag je zelf weten. Maar het slaagt zowel op het verknippen van de verhaallijnen. Want ze zijn helemaal troll geknipt. Dus master ondacht er misschien ik wel bijhoren als publiek. Maar de eerste reacties vallen wat dat betreft heel erg mooi. Dat mensen het toch redelijk nooit komen kennen. Maar er stap ik best wel een aantal verknipte figuren om in die verhaallijn. Dus het is in die zin dubbel. En probeer je mensen toch ontenkend te zetten of misschien wel op een verkeerde voet? Nou, er zit wel een paar verhaallijnen in die het bijzonder verrassend ben qua ontwikkeling. Die ene wat meer dan horen, maar ja, dat hoort vanzelf. Hoe vaak je hem opvieren? We hem 5 keer opvieren, achter elkaar aan. Dus dat vergt ik best wel van de meesten. Waar is die tongens die vreed, sneun en snijn? Wow. Ja, dus ja, dat wordt... maar ja, dan ben je er ook maar in één keer al. Hoe heet het noemen? Wat je hem nog speling in? We moeten de wezen. Zit er nog een verhaal achter?
Ja, die komen eigenlijk weer een aantal verhaallijn bij elkaar. Er zijn 3 vrouwen die eigenlijk in verschillende verhaallijnen zitten. En die treffen elkaar in het ziekenhuis en die zongen dit Veskemoshi trein. Verknipt, live in Noorderwien. Jonkje toch, waarom slipst du zo lang? Wees net wekker dan, dan maakst mij hemheid zo ongerust. Ik ben niet de clown, ik ben je vader, ben jou ze alle tijd. Ik lid ze luidje, maatjes even please. We gaan alle jaren u zwaar gewoon. Denk net als de enige bist, yeah. We maken de wezen van elkaar, want ons steen je er alleen voor. Je denkt alleen dat ik wel, ik ken er wel zonder. Maar mij helpt van dijk en ik alles on. Maar daar denk ik weer om. Je denkt alleen red ik het vol. We maken er wezen, ben de vrouw van de dokter. Hij docht zien best, neemt dat van mij on. Wie hij echt maar zo goed van mij. Ik ben niet de clown, ik breng je trist, muziekje tot is. Kom maar eens bij mij, je ziel wacht je op daar. We gaan alle jaren u zwaar gewoon. Denk net als de enige pisje. We maken er wezen van elkaar. Want we steen je Er alleen voor. je denkt alleen Red ik het wel. ik ken er wel zonder. Maar mij helpt van dijk en ik alles on. Maar daar denk ik weer om. Je denkt alleen red ik het wel. We maken er wezen. Het is weer dit, ik maak weer verder Nou, op. als gelijk ik zelf ben, nooit meer vol. Ik zul de jam en mijn man is. Ik zou blij aan de praten, maar we zien ze Ans van Maar mij helpt van dijk en ik alles on. Maar daar denk ik weer om. Je denkt alleen red ik het wel. We maken er wezen. We maken er wezen van elkaar. Want toen zie je er alleen voor. Ja, geweldig. Nog een koppige band. Zet ze maar even in del. En dat is al aan al je te zien in de vaststelling Verknipt. Vanaf 22 oktober dus in Vergeer. Rick Heijden is de man die door de muziek geert. Hast u nou die hele band geerstald? Hoe zit dat eigenlijk? Nou, te jaren maar Jan. Jan is natuurlijk de godfather van het project, Jan Tiesma. En nou ja, zat er al zei, er komt zo volle bij Jam met dit project. Dus hij zei, ik wil er een paar extra hand bij die mij maar de muziek helpen kan. Dus te jaren, ja, verzorgen we daarin. Denk aan akkoorden, schema's, repetities, planning. Van alles eigenlijk wat met muziek te maken heeft. Ja, maar je hebt maar wat op een hols hel, hè? Ja, het hele stuk zit boordevol muziek. Het is een stuk van pak een beetje 2 uur in totaal. En ja, er wordt alleen nog maar zongen. Dus 8 een hele lieden en dan voor de rest zit het chockvol muziek. Dat gaat van Joe Cocker tot Britney Spears en van Billy Joel tot u zou gaan Roxanne Hazes. Dus, Die nummers, hebben die uiteindelijk zelf keren? Want natuurlijk het hele verhaal is gebaseerd op een film. Daar zit ook muziek bij. Ja. Maar je let de muziek van de film Bogauws los dus. ja, dan moest het zo zijn dat alle filmbeelden, er zit helemaal geen audio bij.
Dus alles wat er op het toneel gebeurt, dat moest eigenlijk zien als een soort ondertiteling van wat er op een filmplak vindt. En dat wordt al je jongen. Dus het is krek een soort van opera eigenlijk. Maar dan met popmuziek. En heel georganiseerd, want je maakt nog een paar bandwisselingen. Hè? Dat is wel heel complex, lijkt het mij, of niet? Ja, nou, uiteindelijk hebben we een jochemkoppige band, inclusief blazers. En die band die bloot gelukkig al hier op zijn plak zitten tijdens het stik. Dus, maar ja, dat gaat dan niet een stuk terug. Ja. Ja. Is de film al zien of dankzij deze voorstelling dat die daar eens even niet verdiepen haast? Ja, dankzij deze voorstelling dat ik me daar eens in verdiepen ha. En de film is ook correct zo verknipt als dat het stik wordt. Dus Kortom, net stenen maar erheen. precies. Ja, van 27 tot 31 oktober. De binnenkaarten, verknipt.nl. Ja, wees erbij, succes. Succes. Dank u wel. Rick Heijden, hij gaat dus over het muzikale deel van die voorstelling verknipt. En van werkgeer en een film geven wij Cubaanse klanken.
a la fiesta, que allá está la temporada. Todas las muchachas tienen en los ojos las estrellas, pero las pecanitas te aseguro son más bellas. La cucaracha ya no puede caminar, porque no tiene, porque le falta dinero para ganar. La cucaracha ya no puede caminar, porque no tiene, porque le falta.
Ja, ik heb het al beloofd. Cubaanse klanken hier in de Noorderwind-studio. Daar werd ik heel blij van. En ik begin gewoon een beetje in december te denken. Nou, dat wordt nog net al te vol in Jamalie. Maar twee mensen van de groep zitten op de bank. Jolanda en Gorge. Welkom. Jouw Nederlands, Fries, hoe versta je me inmiddels? Even een microfoon bij de... Ik versta je wel. Even, Vooral in Nederlands. van wie heb jij Nederlands geleerd? Van nu? Dank je. Wat een heerlijke klanken, Jolanda. Fantastisch. Hoe best wel in Cubaanse sfeer te lonen kwam? Nou ja, dat wist Willem, dat we al heel lang bezig binnen maar die Latin viel. En van vroeger toen ik nog in Rotterdam woonde, toen zit ik in een Latin band. En dat, om dat hier van de Groenhout te krijgen is best wel lastig. Maar het gelok kwam op mijn pad dat ik deze begenadigde muzikantje kwam. En dat we eigenlijk een gearworking, een samenwerkingsverband onkoen. En ja, hoe prachtig is dat? Dat is mij een van de topmuzikanten van de Vrood Nederland. Speelmeist. En dan is de oude beeld dik net 4 voort of net? Nou, nee, zelfs Of 4. nee, dik, ja, toen nog 4. Ja. Nee, het is net 4 voort. En het ideaal is natuurlijk dat we kunnen spelen bij je thuis. Dus hij is west en we zijn met elkaar aan het verbinden. Want waar woon jij, Gorge? Ik woon in Amsterdam. Amsterdam. Als professioneel muzikant speel je daar met andere woorden heel veel? Normaal wel. Dankzij de crisis minder. Maar wel, ja. En dan heb je vaste band of wisselt dat heel erg? De tweede, wissel. Ik heb mijn eigen projecten. En vanaf daar elke manier van samenwerking met andere muzikanten, dan doe ik ook. Altijd piano trouwens? Niet altijd piano. Ook nog andere instrumenten? Ja, ik gebruik ook de gitaar. Cuban Latin music. En ik gebruik ook de directie. Ik ben koordirigent ook van beroep. Okay. Ja. En erbij, gitaar, zang, koor, percussie. Waar is het allemaal begonnen voor jou qua muziek? Van wie heb jij muziek geleerd? Nou, mijn vaders sowieso. En natuurlijk de rijkdom van de Cuba als achtergrond. Ja. Maar ook in Cuba zelf de muziek opgepakt? Of was dat meer hier in Amsterdam of Europa? Nee, de basis, de Jorge dat je kent vandaag is echt Cuba. Echt. Helemaal geformeerd. Nee. Ja. En natuurlijk, als je komt naar Nederland en dan kom je in contact met andere culturen of vormen van musiceren, dan krijg je ook invloeden. Ja. En ik zeg ja, ik heb daar veel van jullie geleerd. Maar goed, die Cubaanse ondergrond. Maar die Cubaanse scholing is natuurlijk super bijzonder. Ja, hoe goed. maakt het haast, hè? Ja, de passie, absoluut. alles bij elkaar. Ja, hè? maar ook de kwaliteit van onderwijs, die is heel heeg daar in Cuba. Okay. Dat weten wij hier net, maar het is absoluut heeg. Had dit de titel, of Jim had de titel Projecto Connection. Ja, of het is Holland-Cuba, Cuba-Holland connection. We binnen een verbinding ontmaatsen eigenlijk. Dat is het idee. En net alleen nog de verbinding van Amsterdam, Cuba, Friesland. Ja, want we willen heel graag de Latin naar Friesland brengen. Want een van de dingen, dat is een hele mooie wetenswaardigheid, is dat de Friese verzekering, neem ik geen naam, maar die dat dus aan het vergoeden van douchen als zijnde heilzaam. Dus Latin dance wordt dus vergoeden. Het is nog zo'n Het is nog zo'n En dat is heel bijzonder. En wat we ook heel graag willen is de verbinding aangaan. Net alleen nog maar met Cuba, Friesland. Maar natuurlijk komt het ritme en de beat komt uit Afrika. En die Afrikaanse beat die willen wij heel graag eren aan. En we hebben kunde aan een hele fijne man die in een stichting zit die on Gambia doet en daarmee. Dus daar is een squallenbout van 180 leerlingen. Geweldig. Putten, neem het maar, onderwijs. En het idee is dat wij met de band, met deze, want dit is een hele nieuwe opzet. We zijn allemaal correct on het werk. Maar het idee is dat wij straks naar Gambia gaan om die squallen feestelijk te openen. Ook om de muziek waarom te eren van ere waar die de ere toe kan. Wist wel, want de ritme komt er natuurlijk voort. Dus wij gaan er naartoe ook weer te verbinden.
Het wie meer waar genoeg. En kom nog eens weer om. Succes again. Trommel een prachtige werk. Friesland, Cuba, Mijlkoor te connecten, om het zo maar zo te drukken. Jorge, Jolande, dank u wel. Tegen dank Willem Dank van u die wel. tijd. Dank u wel. Tot de volgende keer. En of we toch ook connecties hebben, Friesikana. Dat binnen drie heren. De ene zei drie troubadours, de andere zei drie singer-songwriters. Maakt mij net zo vol uit. Maar zij had wel oer The Originals. I'm gonna live forever. I'm gonna cross that river. I'm gonna catch tomorrow now. You're gonna want to hold me, just like I always told you. You're gonna miss me when I'm gone. Nobody here will ever find me, but I will always be around. Just like the songs I leave behind me, I'm gonna live forever now. Your fathers and your mothers, be good to one another. Please try to raise your children right. Don't let the darkness take them, don't let them be forsaken. Just lead them safely to the light. When this old world is blown asunder and all the stars fall from the sky, remember someone really loves you. We'll live forever, you and I. I'm gonna live forever. I'm gonna cross that river. I'm gonna catch tomorrow now. I'm gonna live forever. I'm gonna cross that river. I'm gonna catch tomorrow now. I'm gonna live forever. I'm gonna cross that river. I'm gonna catch tomorrow now. I'm gonna live forever. I'm gonna cross that river. I'm gonna catch tomorrow now. Tussen wollen en kinderen, daar zitten zo rond. En ik wist met mij, die rond te geren. Hoe meer ik bezocht, om mijn vroomens te houden. Hoe jijder ik ben, alleenigst die. Al joeg ik hard joeg, met klein of gouden ringen. Al joeg ik zo vol, dat ik zelfs niet meer hier. Ik joeg blijkbaar net, wat vooral je graag wilde. Ik wist net tot liefde, ik hield wat oors wie. Als je me ziekje, dan zit wie in Spitsbergen het meest trieste plak. Aan de eind van de brug. Het lijkt krijgt voorbij, het dwarsne je boren, je komt de del op wij naar Domborg. Het is net zo dreig om in Spitsbergen te komen, al wees net een mens die de wijde tijd de komst er vanzelfs, liek als deze oksen, als vaak verkeerd afslast, dan is er zo. Ze leven op blomkes en woe al maar praten. Haar honger naar aandacht, gie maar net door. En ik wou haar held wezen in haar verhalen. De redder in eet, geduldig en stoer. Maar komt het van één kant, dan is het net inlijk weg. Ik voel wel waarom in mijn oude patroon. Ik maak dezelfde fout weer als altijd. Nou is het weer hetzelfde van voren naar aan. Als je me ziekje, dan zit wie in Spitsbergen het meest trieste plak. Aan de eind van de brug. Het lijk rijdt voorbij, het dwarsne je boren, je komt er del op wij naar Domborg. Het is net
net zo dreig om in Spitsjerk te komen. Al wies naar de mens deden wij de rijt de komst er vanzelfs, liek als deze okse, als vaak verkeer afslaat, dan wist er saai. Things dat de mens veroordeelt en van flaters leren zil. Het vlees is zwak, de liefde blind en verreders een verriederlijke grill. Had je muziekje, dan zit wie in Spitsjerk. Het meester is te plak, onheim van de brood. Het leid krijgt van wie, het warmste je boeren. Je komt er wel op bijna domboot. Het is net zo dreig om in Spitsjerk te komen. Al wie is naar de mens die de weide rijdt. De komst er vanzelfs, liek als deze oksen, als vaak verkeer afslaat, dan wist er saai. Ja, deze muziek daar werd ik wel heel fleurig van je. Treien heren, Friesicana Treien, de tweede editie al van een prachtig programma. Gerben Douwstra, Pieter Welkes, Marcel Smit natuurlijk. Gerben, bij dit begin, want je neemt het The Originals. Waar slaat dat op? Op uw straaien natuurlijk. Nee. Je speelt toch covers? Ja. Nee, het is betocht omdat wij... Zo dat heeft ook wel jetten, er zit ik een Friestalig nummer in, of een Engelstalig nummer in. En wij litten in gewoon geval, ik wil de originele liederen jaren in het Engels. Van versjes die het meesten oors misschien wel in het Fries of in het Nederlands kennen. Waar ze denken van, god, waar ken ik dat deuntje nou van? En zo zitten er een aantal van die nummers in het programma. En vandaar dat we het The Originals maar neemt hebben. Dat is, ja, het moest toch een naam hebben. Nou. Ik kan ik gewoon bij Friesicana Treien horen. Maar ja, ik ben wel in van subtitels. Dus ik denk, nou, The Originals. Klinkt ik wel stoer. Ja, het klinkt wel stoer, toch? En de jongens vonden het goed. Dus dan... waar ben ik dan om te zeggen van, we doen wat oors? Nou weet ik, Marcel Smit, toen ben ik een liefhebber van een prodde Engelstalige singer-songwriter muziek. Ja. Lijkt het mij horen, we heel dichtbij die nou stek je in dat Engels, jongen, mast? Ja, nou, ik hiet wel eens dingen steeds, maar eigenlijk nooit op het podium. En als dat nou wel doorst, ja, dus er staat hier nog een stukje met uitspraak of dat soort dingen. Maar er zijn sommige versjes die lenen zich eigenlijk er alleen maar voor om in het origineel te zongen. En ja, dat is wel machtig mooi, ja. Hebben we nog favoriete noemers van die tussen? Wie me horen we een knokpartij om die beide heren nog de Oetsjoe in? Nou, nee, dat helemaal niet. Eigenlijk bij alle treien net. De lijst noemers in. En dan op een gegeven moment in de haast troef van wat zoeken geschikt wijzen hiervoor. En dan zitten we wel een beetje mee van het mag net te triest wijzen, het mag ook net te op tempo wijzen. Dus daar zitten we nog wel wat in, maar we zitten altijd wel op in je lijn. Dus daar hebben we nooit discussie over net. Ja, maar Pieter. Hoe pakt dit nou om? Want geeft nou in de tussentijd thuis zitten en al noemers uitzieken? Of is het al wat op gevoel? Hoe werkt dat? Nou ja, er zijn heel soort noemers waarvan als denkt van ja, dat vind ik een mooi noemer. Zoek dat net zelfs eens een keer spelen willen. Dat probeer je toch constant te vertalen voor naar de praktijk dus? Nou nee, want ik heb nooit covers spelen, want dat ken ik helemaal niet. Dus ik ben nu kleren, ja, moet de eigen versjes begonnen te schreeuwen. Wie het zo? Wat Engels koe ik net. Nee, maar ja, ik heb altijd eigen versjes maken. Maar daar bent ook een heel soort noemers van voorbeelden of van misschien was fan van best. Of ja, er zijn heel soort mooie noemers. En denkst ja, waarom zoek je net eens spelen kennen of willen? Dus probeer je. Nou, en dit is al Friesicana Treien. We groeien er heel veel meer in. Ja, wordt het makkelijker of moeilijker om wij mooie noemers? Ja, je heel veel meer op green spelen eigenlijk. Bijvoorbeeld in Friesicana 1 hebben we Long Black Veil van Johnny Cash. Nou ja, ik doe het dan op de manier van Johnny Cash. Probeer ik. Dat vond ik wel heel lastig om te doen. Wel heel mooi om te doen, maar ook heel lastig. En nou heb ik daar minder moeite mee. Het went, je groeit erin.
klinkt als rijkdom Gurbe. Gewoon, er zijn zo volle mooie versjes kunnen. En die kist gewoon nou plukken. Hè? En daar doen we wat mee. We horen het in het Engels of we doen het toch in het Fries. Dus je kan ik nog kiezen. Ja, dat is ik zo. Dus daar ben ik wel gewoon bij werd oerzettingen al van maken binnen. En die ik wel in het programma zitten. Marcel heeft er wat van, Pieter ik heb er wat van. Maar het is een onuitputtelijke bron, Willem. Die Amerikanen muziek, en als het dan wat breed opvest, ja, daar rekken ze net in uitput. Er is altijd wel weer een mooi oornijnoemer te vinden waarvan steeds van, oh ja, dat zo'n hoor ik wel eens even kennen. En dus Friesikanen treien nog maar krijg begonnen, maar ik denk dat wel een Friesikanen 15 tak komen, eerlijk. Nou, ik ben er wel... Wat wij het volhouden. Ja, vast wel. Je bent een jongen en kwik, jongens. Dat komt altijd goed. Ik ben er wel blij mee met dit prachtige festjes op een geweldige manier uitviert. Want wat doe je hem alles met zijn trein in zijn vaststellen? Want je mag hem nog 2 keer opvoert of krijg je hem nou nog solo momenten? Nou, dat hoort er mij niet. Want we hebben al hier een solo programma wel. Dit is juist om machinaal te doen. Het is juist zo aardig. Juist omdat wij solisten zijn. Ik speel ik heel graag met de band, bijvoorbeeld. Mooie oren meestal spelen is toch het mooiste wat er is. En we zijn nou mooie strijden. Nou, wat we iedere keer met de Fjouwe Troubadours. We zijn mooie strijden bij een bandje. En we kunnen meerstemmig zongen. Ja, het is... En je leert, want zo die zware stemmetjes, die moest ik even uitzieken. Ik maak in sommige nummers ook even een baspartijtje echt even uitzieken van... ken dat wel en klappert dat wel. En dus je leert er ook weer van. En het houdt je een beetje dwaan, het houdt je een beetje scherp en het is gewoon hartstikke leuk om te doen. En je creëert weer een hele mooie jongen voor de mensen om lekker uit te gaan, noffelijke noemers te jaren. Dit moet wel heel erg lekker vielen, Marcel. Je mag nog 2 keer dienen en er komt nog een heel soort. Ja. Lekker dat het weer los is. Ja, dat is zeker lekker dat het wel los is. En de première, nou ja, hier is dus al een keer uitgesteld en we hebben dus nog gewoon. Dat we nog in de oorlometer regel. We zitten natuurlijk nog met QR-codes en dat soort dingen. Maar ja, wie kennen wij wat doen? Wie kennen we los? Wie ben we een muziekmaatje? Dat is het mooiste wat er is. Op meestal de hinnenwollen, Gurbe, wij moeten wijzen. Wij staan alle... Ja, nee, ik kon net alle data van die, maar is er een site waar alle data op staan en speelplakken? Ik denk dat wij in elk geval op onze eigen sites hebben wij sowieso de data wel staan. Er is een Friesikanen Facebookpagina van mensen die het nog op Facebook doggen. Daar staat de data ik wel op. En dus er is altijd wel achterkomen. Die sites van Marcel, Pieter en mij, daar staan die optredens wel op. De eerstvolgende is ergens in november. We zien in november in Grenserpijn, in de Koornbus in Frencher en in Snits. Dus, de hele provincie nog terug. De hele provincie nog terug. Dus meestal, en wie maakt er ik altijd wel weer reclame voor via uw social media. En, ja, erbij, hè? Ja, spieren nou, ja. Vroeger zette je het wat in de krant en dan weer het voor kleren. Ja. Ik rijd de krant al en die is miljoen. Die bezwaren van u, die komt pas mietjes bij de oude krant. Beter let eigenlijk. Beter let, dat vind ik niks. Maar goed, dat is even van andere orde. Nee, maar het is altijd wat te vinden. En zeker op uw website zien die hele regen concerten wel van Friesikanen treien. Ja. Friesikanen treien is los, daar kun je dus hinnen. Zij nog in je nummer en ik zit alvast bedankt voor het zien. En ik het hartje naar Noorderwien live deze editie besluiten van mij. Welk nummer, Gurbe? Een uitsmieter, Hondje Minne. Zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de groen. O Heere, jou een plaak. Johanna nooit zijn hondjes joen. Oh, zus Minne. Dus, oh ja. Stopke. Ja, sorry, nog even een keer. Nou, oké. Minne, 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 minne. Zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de groen. O Heere, jou een plaak. Johanna nooit zijn hondjes joen. Oh, zus Minne. O Heere, dit is Minne. Dus liet zijn hondje. Dus liet zijn hondje. Dus Minne, ja.
dit is minder. Dus liet ze hoentje, die dik voor mannen. Zeg maar daarvoor. Hij had het je goed bijstaan. Dus hoentje minder, dus hoentje minder. Dus minder hoen. Ja, hij had het je goed bijstaan. Dus hoentje minder. Waarom jouw tjerke had er naar nee? Minder, minder. Zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de groen. Oh heren, jou een plak. Johanna nooit zijn ons station. Oh, ze is minder. Naast zo'n luchtje, dat is uws minnen. Dat is uws minnen. Uws minnen groen, ja, nou bader naast zo'n luchtje. Dat is uws minnen. Want de heren, die had hem nodig schoon. Minder, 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 minder. Zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. Oh heren, jou een plak. Johanna nooit zijn ons station. Oh, ze is minder. Terug hoentje minnen, terug hoentje minnen. Jo minnen hoen, ja, ik sliep nou aardig beter. Terug hoentje minnen. En ook ik weet dat jouw plak haar voor een stream minnen. Zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de groen. Oh heren, jou een plak. Johanna nooit zijn ons station.